voorgoed heeft vertrokken en zoveel van plan, maar het bronsgroen bleef lokken. Daar wint het verstand toch niet van. Al die jaren was ik nergens toes. Het is mooi geweest, breng mich maar naar huis. Kom los nog het ziegon, hoe vast te loven is ontstom. Hey, ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van plezier. Onderweg is bedacht ik, nog net op tijd misschien. Als ik een drijf verwacht ik, dat een heer op de terugweg kan zien. Al die jaren was ik nergens toes. Het is goed geweest, breng mich maar naar huis. Los nog het ziegon, hoe vast te loven is ontstom. Hey, ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van plezier. En natuurlijk, ik weet het, er is meer. En natuurlijk, ik weet het gewoon niet. Maar één ding heb ik wel geleerd, dus blief ik het zeggen keer op keer. Kom door ons naar het ziegon, hoe vast te loven is ontstom. Hey, ben ik geboren, gelukkig geworden. Kom door ons naar het ziegon, hoe vast te loven is ontstom. Hey, ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van, terug naar het stadje van, terug naar het stadje van plezier. Mark, hey, wil zich boer weer met de boerenbroerlof? Boer en niks anders. Superboer? Superboer, ja! Wow! Goedemiddag. Goedemiddag, meneer Pierre. Ja. Ik wil nog wat vragen. Als ze maar geen geld terug, dan is Nee. het goed. Maar zou je politie willen weer bij de boerenbroerlof? Nee, luister, heb er dan eens anders voor. Ik ben al 20 jaar de roet. Dan had ik beter kunnen blijven werken bij de politie, of niet? Ja? Ja. Dan moet ik nog even eens anders zoeken. Ja, dat is inderdaad het probleem. Hoe ben je dan? Ja, ik heb geen idee. Ik heb geen idee wie dat zou willen doen. Ik wens ook veel succes. Dankjewel. Hey, tot kijk, hè. Hoi, Hoi,
Hey Bart! Hey Martijn! Hey! Waar stig je binnen? Ja, ik dacht, laat me achter hem, want ik had je 3 keer gebeld, maar... Ach ja, tuurlijk, ik ben stofzuiger, ik hoor het niet. Oh ja, snap ik. Je moest toch een beetje netjes halen. Ja, inderdaad. Snap ik. Maar ik heb een vraag aan je. Ja. Zou je zich ridder willen weren van de Boerenbroerlof? Ridder van de Boerenbroerlof? Tuurlijk wil ik ridder weren van de Boerenbroerlof. Nou. Regel. Goedemiddag, mijn zoon. Wat Hallo. kan ik voor dich doen? Hallo meneer Pastoor. Ik heb een vraag voor u. Ja, jong. Wilt gij pastoor weer bij de Boerenbroerlof? Wie, ik? Nee, jong. Maar ik heb nog wel wat anders voor dich. Kom maar eens binnen. Naar de ene is steeds op zoek, naar de ene keer, ook geef mij trouw. Is het lang Wilt gij getuigen weer met de Boerenbroerlof? Is het lang geleden? Is het lang geleden? Hey, hallo! Wilt gij toevallig elders van de broedegom weer, hè? Ja, dat ja. Nou, top! Hallo! Wilt gij elders van de broed zien? Ja, dat is wel eens. Hartstikke leuk. Geregeld! Ja, oké. Je zei ik ben zo blij die. Hallo, meester Jan. Dag, Martijn. Hallo. Hoi. Ik heb een vraag. Wilt gij ceremoniemeester met de Boerenbroerlof zien? Met de boerenbroeder van de ceremoniemeester zien. Nee, ik denk toch dat ik dat niet moet doen, Martijn. Nee? Kan ik niet, ook niet even tuigen, hè? Ja, ik ben eigenlijk even aan het denken. Mogelijk heb ik in mijn archieven, daar heb ik allemaal mijn leerlingenlisten nog. Ja? Dat ik toch eens even daar gaan kijken. Misschien dat er een goede ceremoniemeester of misschien meesteres tussen zit. Wie weet. Nou, wat denk ik? Kom zeker dan! Kom binnen. Martijn! Hallo, Ties. Ja. Zo. Martijn, wat heeft ze op die leven, joh? Nou, de wet. Ik kom altijd keer terug voor de plaghouders en ik vind het zo'n fantastische vereniging. En nou, dit jaar doen we met Kloetekoek dus ook de Boerenbroerlof zoals ze werd. En allemaal die tradities en zo, ik vind het fantastisch en moet vooral ook zo blijven, maar kan ze niet soms ook gewoon een keer een uitzondering maken? Hè? Dat zie je Uitzondering? Martijn, we zien een vereniging vol met tradities. Maar ja, aan de andere kant, vorig jaar voor de eerste keer een jeugdprinses. Dus... Ah, Martijn. Hallo. Hallo, druk. Ja, duurde even. Duurde even een beetje vertraging, hè? Maar ja, dit is toch gelukt weer. Nou, best wel, hè? Dus alles Ja. gelukt. Kunnen we misschien Ja. anders even zitten? Zitten. Wieso? Toen de tafel. Nee, zet dat nu niet eens dan. Dus Zal ik eerst koffie maken dan? Of voordat ze het vertellen? Of wat dit is toch? nou, dat is toch wel genoeg. Ja. Papa, mam. Ik moet nog iets heel belangrijks vertellen.